De lichtprocessie in Mansum. Graag wil ik daar als pastoor iets over vertellen. Die vond voor het eerst plaats in het jaar 1967, op zaterdagavond 4 november, aansluitend aan de avondmis. De lichtprocessie die vindt nu plaats op een maandagavond op of omstreeks Allerzielen. Wordt eerst in de kerk een heilige mis opgedragen, requiemis, mis voor alle overleden zielen. Voor iedere parochiaan die overleden is vanaf Allerzielen, jaar daarvoor tot Allerzielen in dat jaar, wordt een kaars aangestoken vanuit het licht van de paaskaars die op het priesterkoor staat. En na die mis trekken alle mensen die in de kerk de mis hebben bijgewoond, hebben dan een kaars in hun hand. Wordt weer vanuit het licht van de paaskaars, worden alle kaarsjes aangemaakt. En trekken we een processie in het donker naar dit kerkhof toe. Nou, dat is zo ontstaan. Slots was hier. En Schoesters Jentje zat in het bestuur, Pier Besaaien, Jan Rutte. En toen is daar een keer in dat bestuur besproken. Vroeger was het eigenlijk zo, dan was Allerheiligen, op de dag dat het Allerheiligen was 1 november. En Allerzielen was 2 november. En dan Allerheiligen gingen ze naar de lof, naar de processie, naar het kerkhof. En Allerzielendag ook. En dat was het. Maar toen kwamen ze hier, dat het allemaal een beetje anders ging weer. Allerheiligen gaan vieren op de laatste zondag van oktober. En dus Allerzielen eraan daags erna. En toen was het zo dat Allerheiligen altijd diezelfde processie weer naar het kerkhof ging. Maar in de Allerzielen was het dat het 's avonds gebeurde. En dat was toen heel mooi dat ze zeiden, verdomme, als we nog eens een lichtprocessie hier. Dan worden ook de kaarsjes geplaatst bij de graven van de mensen die overleden zijn. Dus ieder plaatst een kaarsje bij hun overleden familielid. Ik spreek een gebed uit hier op deze plek, waar ik nu sta, dan in het donker. En vervolgens zegen ik alle graven. En aan de sterren een vaste plaats gegeven. Aan de mens die in de streken van de dood gevangen zat, heb ik nieuwe levenskansen gegeven door het reinigend water van de dood. Voor onze Heer Jezus Christus heb ik de kluisters van de dood verbroken en hem doen opstaan tot heil van allen die in u geloven. En ik heb gezegd dat ook de lichamen van allen die hem toebehoren tot nieuw leven gewekt zullen worden. Heer, die wel willen, Heer, op deze graven zo aanstonds gezegend zullen worden. Dus toch altijd toch wel een hele bijzondere gebeurtenis waaraan best veel mensen deelnamen. In het jaar 2017, toen hebben we even stilgestaan bij het feit dat die processie alweer 50 jaar bestond. En in dat jaar namen in totaal 140 mensen deel.
De laatste keer, vorig jaar, waren dat er nog 70. Voor het laatst is dat toen gebeurd vanuit de kerk, want zoals je weet, zoals de mensen hier weten, wordt die kerk verbouwd tot een multifunctioneel centrum. Dus dat was ook heel bijzonder dat dat vorig jaar voor het laatst gebeurd is vanuit de kerk. En toen waren ze, ieder jaar waren ze 200, 250 lichtjes op de kerk gevonden. Hier en daar op de graven stonden er 10, 15, mij 2, mij 3. Er ook wel een gezin met kinderen kwamen, oom en tante, vader en moeder, en zag dat daarop. En diegene die geen kinderen, oom en tante liggen, die zat het ergens neer. En zo toen kreeg aan te die op ieder graf een stuk of 7, 8 lichtjes. Ik sta bij een kruis en u staat bij een graf. Daar hebt u het lichtje nu geplaatst. U weet als gelovige dat het graf niet het laatste is. Op die eerste paasmorgen ontdekten enkele vrouwen dat het graf leeg was. Jezus verrezen uit de doden. Dat vieren we als christenen het hoofdpunt. Dan grepen zich daar een stuk 4 mensen door een paar en hier een paar, die bidden erin. Zullen we zeggen, die hier en door een paar, hier een paar. En die bidden naar de dingen toe. Gewoon, wees je goed. Wees je goed, Maria, vol van genade. De Heer is met u. Gij zijt gezegend onder de vrouwen en gezegend is Geest de vrucht van uw schoot. Heilige Maria, moeder van God, bid voor ons zondaars, nu in het uur van onze dood. Amen. Heer, geef hen de eeuwige rust, dat ze mogen rusten in vrede. Ja, ik was keuster, dus ik moest zorgen dat de verwarming aanging. Ik moest zorgen dat ik voldoende bekers had, voldoende kerstjes waren. En we alleen allemaal in de kerk hadden we kleine pitjes liggen. En die gingen de missenaars, als de mis wat uit was, ging bezoekers zich omtrekken naar het sacristie, gingen de missenaars de banken af om die kerst aan te stoken. Maar er waren ook mensen die zelf ook dingen uit de testspiegel stookten dus aan, dat was niet niks uit. Maar het was, en dan liep met het kruis en de wijwaterbak, en de pastoor, en dan gingen we vuur op naar de kerk uit en iedereen volgde achter en liep met. En dan moest in de middenhuis bidden. Ja, dat is toch heel bijzonder. Als je hier trekt naar een kerkhof dat eigenlijk best historisch te noemen is, omdat hier heel veel oude historische grafkruizen, die zijn gelukkig bewaard. Ik heb een aantal jaren geleden een bord laten plaatsen met erop ja, de historie van die grafkruizen, ook gelokaliseerd zodat mensen makkelijk die grafkruizen kunnen vinden. En gelukkig is er weer een actieve kerkhofploeg die dit kerkhof heel netjes onderhoudt. Dat is ook heel belangrijk voor de mensen
om een kerkhof te bezoeken dat er netjes uitziet. Het is en blijft toch een belangrijke plek, want in Wansum is toch al heel veel verdwenen. En op dit kerkhof moeten we toch ook een beetje trots zijn dat we dit nog lang in stand mogen houden. Met name ook omdat op deze plek de oude kerk heeft gestaan. Dat is iets wat steeds meer aan de vergetelheid dreigt te raken. Dit is de plek geweest waar de oude gotische kerk heeft gestaan. De kerk is vervolgens een stuk verderop gebouwd. Dus dat is ook een reden om toch een dankbaarheid stil te staan bij deze, zeg maar, gewijde heilige plek. Ik denk, vroeger hadden 2 dagen Allerheiligen, Allerzielen. En dat was allebei zondag. Met een Allerzielendag, dat ging al langer over hier, nou, als een gewone werkendag. En daar kwam niks meer van terecht. En daarom is dat gekomen dat het s'avonds gekomen is. En dat is een hele goede oplossing geweest. Ja, zo heb ik het altijd ervaren, ook ja, nee, dat vond ik goed. Mooi. Ja, het is nog allemaal anders. Niet meer schiftel nog zoveel. Het is toch iets aparts, alle zielen, voor hoe vader, moeder, broers, zussen eventueel liggen. De interesse is niet meer voor de kerk, voor het meest, voor dat gebeuren.